even om te laten zien hoe je een touwhalster knoopt. En ik ga hem nu eerst even loshalen. Dit is de lus. En als die hard aan de lijn, aan de liedroop getrokken heeft, dan willen we niet dat deze knoop zich helemaal vasttrekt. Daarom maak je de knoop aan de onderkant, zodat je zeg maar als je hem los wil halen, dat je die bovenste lus zo kan schuiven, zoals nu. En dan kun je ruimte maken en deze loshalen. Dus ja, ik ga je niet helemaal losmaken, vriend. Leuk bedacht. Dit is de lus. Deze komt achter de oren langs. Die steekt hem er aan de achterkant doorheen. En dan doe ik hem altijd even hier achter de kaak leggen. Druk ik dit omhoog. Hij gaat altijd ietsje losser, dus je mag hem best stevig vastmaken. Je kunt hem altijd losser maken, maar ervaring leert dat het eerder te los zit dan te strak. Dan ga ik deze kant langs met die twee lijnen. Kijk uit dat het niet, als ik hem eruit trek, flop in zijn oog schiet. Dus ik trek hem voorzichtig uit. En dan steek ik dit uiteinde, hier onderdoor. Dus je hebt hier bovenin achterlangs door de lus heen gestoken. Maak wat ruimte. Steek hem hier achterlangs. En dan maak ik de knoop dus onder die lus. Dus je ziet het. Zo kan ik hem ook. Ik kan hem altijd weer losduwen. Ruimte maken. Dus zo gaat hij er onderdoor. Nog een keer doen. Mijn handen er niet voor zitten. Je steekt hem er achterdoor in. Je haalt hem hier langs, erachter langs. Kijk uit met zijn ogen. Dan steek je dit uiteinde onder deze lus door. Zo. En dan heb je hier dus de lus. Dit is de lus. En het knoopje zit er onderaan. En die trek je aan. En wat ik doe, is dat ik deze vaak 1 of 2 keer even hier omheen haal. Hè? Goed zo, jong. Goed zo, jongen. Je doet het hartstikke braaf, hè? Staat je ook mooi, hè? Het blauw. Royal blue. Hey, vriend. Super. Ja, je doet het hartstikke goed. En zelfs als ik wegloop, kan je even stil blijven staan. Hè? Knap, hoor. En we zitten niet met ons neus in het gras. Heel goed. Ja, even wachten. Ja, goed, even likken en kauwen. Blijf staan. Goed zo.